Deze moene had al een hele lange geschiedenis, want hij is dateerd van 1892. Hij komt oorspronkelijk dus uit Reetsjerk en daar had er functioneerd als poldermoene tot 1942. Doe is er door die storm moeten gebroken rekken. En hij is in de 60er jaren terug Pier Prins, de bekende Prins metaalfabrieken in Dokkum, werd opgebouwd, want die hier daar een natuurgebied opkocht bij de Woudvaart in Dokkum. Deze moene is dus dat uit dat natuurgebied wij hellen. Maar als je zegt hoe die moene er rond 2009 uitzegt, nou, het wie een bouwval. Wat hij waarschijnlijk verkeerd inschat had, die moene kwam op een gegeven moment helemaal in de bjemmen te staan. Dus hij wil op een zeker moment echt net een slag meer draaien. En dwaande is die moene daar in vervallen rekken. Deze biotoop is net 100 punten. Dat kan gans beter en ik begreep, het bestuur is al met de gemeente Dantumediel in Oerlis, dat je toch een flinke kap plak vinden moet. Want ja, een moene en bjemmen, dat verhoudt zich nou één keer net. Ik denk dat de Rijksdienst voor het Culturele Erfgoed het gewezen moet van de monumentenstaten. Dat jou meer dan 60% van de oude onderdelen functioneel broekt in je moene. Nou, dan kan je zeggen, het is nog gewoon een monument. Wij mielen in een circuit. Maar de polder die hier achter u leidt, of hier links van mij leidt, de meide wetterstand nog wel wat heger. Maar het zit hem, begreep ik, op het moment een beetje vast in de wetterkwaliteit van de oude trekveert. En zodra het tot op peil is, dan kunnen wij de achterliggende polder wetter inmjellen. Deze polder is zodanig, daar kan het peil nog wel wat omheeg. En dan kunnen we inmjellen. Dat zou hartstikke mooi wezen dat wij op net al te lange termijn deze mooie moene die functie weer jan kennen. De veronderstelling is dat je in de Tweede Wereldkrieg in 1941 toch een tal mensen onderdoekt zitten en die hun initiaal met datum en iertal hier achterlaten. En dat is natuurlijk dat is hartstikke mooi. Je zou dat verhaal nog eens proberen met de boppen wetter te hellen. Wij ben net alle dagen, wij hebben de afspraak met de zoekerij dat wij optimaal inzetten kunnen tijdens de periode dat het museum open is. Dat wij de moenen op woensdag en op zaterdag draaiende houden. Er is al een aanvraag voor een vierde moeder om in de teamke mee te draaien en die is eventueel bereid om op de snijtemiddag de moenen een tal keer draaien te laten. Uit die 6 tot 8 weken dat we nou dwaande binnen, blijkt uit de reacties van de bezoekers, dit is een meerwaarde van de zoekerij. Men vindt dat prachtig.